Klopt. Hebt u wel eens gedacht aan het feit dat er ook gedanst wordt in een theater? Vorig jaar hadden we een voorstelling die heette 40 Up. En 40 Up was echt een dansparty-achtige voorstelling. Hoe kan dat nou in het theater, denkt u misschien? Maar wij hebben een zaal, de Frans Boermanszaal. Daar kan de hele tribune ingeschoven worden. Daar kunnen bars ingereden worden. U kunt het zich al voorstellen. Een dansvloer met een live groep op het podium die nu niet 40's muziek brengt, maar die de muziek uit de 80's brengt, de 80er jaren. Dat is muziek waar je niet bij stil kunt blijven zitten en waar je dus niet voor je stoel hoeft blijven te dansen, maar je kunt lekker in het theater op een dansvloer lekker uw gang gaan. Met een drankje erbij. Dit moet je een keer meegemaakt hebben.